Hallo mijn lieve vriend, hier is Pastor Eduard Giesbrecht van Nieuw Leven Kerk. Vandaag is het donderdag en voor Nieuw Leven Kerk betekent dat donderdag hebben we kleine groepen. Plus in die tijd waar we nu zijn, dan zegt de regering, we zullen ons niet in groepen treffen, zo wie willen ons da wens wieder treffen, we willen ons hier treffen, op waar we eigenlijk nu zijn. En ik mocht die vandaag weer een merken met die familie die top doel te zetten, vielleicht met een vriend over WhatsApp aanroepen met videojamada. En dat je kennen een gemeenschap van met God en met Jezus Christus. En wat immer du dat ook deed, ook als du er alleen bent, maar over deze video heb je dag top zijn. Ik zie hier een schmackende Tür. Ik zie hier een potje gaan te beden en einfach met God top te zijn en de Bibel te lezen. En nu zie ik ook met die top. So, wenn du keine anderen hast, dan kost du wens weiter, du bist hier in diesem Moment met mij top. So, we doen dat eerste Johannesburg durchgaan. En ik mocht die ook merken van deze tekst op te slaan en te lezen. Eerste Johannes, dat derde kapitel van 11 tot 24. En dat thema is zeer passend voor onze titel, zegt dat ziet je in een ander goud. En ik dacht een beetje, wie als plotische mensen, wenn ik dat voor een andere spreken, niet dat ik die plotische überzetting wel weinig merken, maar ik kijk me dat in andere überzettingen en doe reden dat van live en niet van goud zijn. En wat ik immer weer al gemerkt heb, is dat we in plotisch weinig weer voor goud zijn, of voor live, waar we den anderen gleichen. We hebben een paar weer dafür, maar weinig als vele andere spreken. Aber wir haben een duil weer voor verkielen, voor klappen, voor klassen, voor anderen. En weins op gas, wo we jongens hier schon mal top weer als ik nog een beetje jonger weer, du hast wie een duil weer voor zo'n zaken staat. En weinig voor live en voor goud zijn. Maar hier zegt het, we zullen ons untereinander goud zijn. En weet je ook wat, in deze tijd waar we nu zijn, waar veel mensen moeten thuis blijven, en ik zie vrouw dat we hier kennen op het land zijn, waar we veel ruimte hebben, maar zijn mensen die in de stad zijn, die moeten veel mensen in een poorstove, in een klein huis, wekenlang bloos binnen blijven. En omdat dat schaffen zal, dan moet het live zijn, en dan moet einer zich goed zijn untereinander. En dit komt niet vanzelf. Bloos Gott kann dat in ons merken dat we ons wirklich untereinander goed zijn. En dat we wirklich live einer für den anderen haben. So, ik mocht die moed merken, deze tekst te studeren, 1 Johannes 3, vers 11 tot 24. Du kannst nog veel dieper de bijna antwoorden. Maar een van de zaken wat du zegt, is dat wanneer mijn broeder wat fehlt, dan zal ik den dat geven. En dat maakt me denken, in deze deel wie we in een supermarkt, en daar aankopen mijn vrienden en ik. En we willen melk hebben. Zo, zij zei te mij, ik wil plus nog een doos melk halen. En dan kwam ze een weegje en half plus 6 dozen melk. En ik zei, hey, dat is 1 liter doos. En dan zei ik, hey, wat bracht ze niet 12? Zo'n ganze doos, grote doos, half 12. En dan zei ze, wenn de supermarkt heeft gezegd, en die zeiden mij, ik kan plus 6 nemen. Wenn dat als einzige Sache zijn knop in deze tijd. En mensen angsten zich, zo die nemen zoveel als ze kennen. En ik dacht, wauw, dat moet einer zijn van mensen niet Jezus hebben. Die kost niet zoveel lood in anderen even. Wanneer we alle Jezus hebben wel horen, dan wordt een supermarkt dat niemand zei gebruiken. Wens dan hebben we alle eeuwig voor den anderen. En dan angst we daarop zegt dat we aan Jezus geloven zullen en dat we ons untereinander goed zullen zijn, maar dat we zullen live voor den anderen hebben. En ik dacht, wow, verschieden is het toch op deze wereld waarin we ons leven. Dat is zo leicht gezegd, maar zo schwer gedaan, wirklich live einer für den anderen te haben. Besonders in Situationen, wo einer den anderen nicht verstehen kann, oder wo die ganz anders denken dat. Aber in Situationen, wo wir alle in Stress sind, sind es nu vielleicht einzelne Menschen sind. Du hast live haben, einmal nach een schwere Denk. Also ich möchte beten, dass wir können wirklich den Live Gottes haben. En nächste week werden we weer studeren van wat we kennen deze live haben van God. En dat is wenn God live is en wenn God in ons bijna wonen deed, wat het nächste kapitel wordt van de reden. Maar voor nu willen we ons dat even, ons untereinander goed te zijn. We hebben den anderen deze week wat geven. Weet je wat, wanneer we meer eten en we zijn du zijn 3 fijne bieter Fleisch en dat ene is het besonders goed. Weet je wem we dat geven? Dat geven we dem Nächsten und holen das nicht für uns. Mach Gott die Sehne, bis das nächste Mal.